In de slavenhandel heeft Zeeland een belangrijke rol gespeeld. Van de 600.000 tot slaafgemaakte Afrikanen die door Nederlanders zijn verhandeld, is de helft door Zeeuwse schepen naar Amerika gebracht. Dat is een pijnlijke geschiedenis, maar wel een die alle aandacht verdient. Omdat het de geschiedenis van ons allemaal is, waarvan de gevolgen zichtbaar en voelbaar zijn, tot op de dag van vandaag. In het Zeeuws archief wordt een schat aan gegevens bewaard, die meer inzicht kunnen geven in deze periode uit onze geschiedenis. Ik heb hier een brief uit Curaçao van 1756. En dit is een brief aan de directeuren van de Middelburgse Commerciecompagnie. En als je die brief leest, dan is dit een bestelling van slaafgemaakten als arbeidskrachten voor de plantages in Curaçao. En deze mensen vragen aan de directeuren van de Commerciecompagnie om 2 keer per jaar 2 schepen te sturen van 250 à 300, wat ze zeggen, koppen slaven. En ze geven een hele speciale bestelling op. Zij vragen in deze brief om mensen uit speciale gebieden uit Afrika, sommige gebieden wel, andere niet, die vinden ze niet goed genoeg. Maar ze moeten vooral zijn mooi en zwart, weinig gekorven in het aangezicht, de kleinste van 5 voeten en de ouderdom van 12 tot 20 jaar en weinig van 24 jaar. Want dan worden ze al te oud, dan kunnen ze niet hard genoeg meer werken. En ze willen 2/3 mannen en jongens en 1/3 vrouwen en meisjes. Een hele specifieke bestelling. En we hebben ook het antwoord van de directeuren van de Commerciecompagnie. Dat zit in het brievenboek van de compagnie. En daarin zeggen ze dat ze deze brief hebben gehad en ze antwoorden: aan dit verzoek kunnen we gewoon niet voldoen. Dit is te lastig. We weten niet of we deze mensen kunnen aankopen. Want wij varen alleen op het fortuin der negotie. Zo schrijven ze dat. En wij kijken waar we goed mensen kunnen verhandelen, waar het de beste prijs oplevert. Als we in de buurt zijn van Curaçao, dan kan het misschien, maar we kunnen ons niet vastleggen daarop. Het ging alleen om de handel en de prijs. Mensen als koopwaar. De belangrijkste Zeeuwse speler in deze handel was de MCC, de Middelburgse Commerciecompagnie. En de Middelburgse Commerciecompagnie is een bedrijf dat is opgericht in 1720 met als doel slavenhandel. Handel in slaafgemaakte mensen. En gedurende de looptijd van de compagnie zijn 114 slavenreizen gehouden. Dat waren driehoeksreizen van hier, van Middelburg, naar de westkust van Afrika. Daar kochten ze slaafgemaakten in en vandaar gingen ze naar het Caribisch gebied en daar verkochten ze de slaafgemaakten op veilingen om te werken als arbeiders op de plantages. En dat archief ligt hier in het Zeeuws archief. En dat is een vrij bijzonder archief. Het is eigenlijk het enige in de wereld dat nog compleet is. Het is daarom ook UNESCO Werelderfgoed geworden. En het is nog helemaal bewaard. Dus alle correspondentie, alle verslagen van tijdens de reizen, de brieven die de kapiteins meekregen om waar ze handel moesten drijven, waar moesten ze inkopen, waar moesten ze verkopen en de retourlading die ze mee terugnamen naar Middelburg. Met deze stukken is het mogelijk om de reis van een slavenschip tot in detail te reconstrueren. Zo vertrok op 1 oktober 1761 het schip de Enigheid uit Middelburg naar de kust van Afrika. We hebben hier het memoriaal van het schip de Enigheid, dat is het handelsboek. Hierin werd precies vastgelegd hoeveel mensen ze kochten en tegen welke prijs ze de mensen kochten. Dat kon voor iedereen verschillend zijn, want de ene was meer gezond, was jonger, was anders. Mannen, vrouwen en kinderen hadden ook een andere prijs. En hierin zie je bijvoorbeeld de eerste man die aangekocht wordt. Die wordt gekocht voor 5 paar soldatengeweren, 5 vaatjes buskruid,
En dan komt er een hele berg verschillende soorten stoffen. Onder de streep staat de prijs, want deze goederen vertegenwoordigen allemaal een geldwaarde. En de prijs van deze man is 105 gulden. En zo gaat het hele boek door. En het was handel, dus ze probeerden zo goedkoop mogelijk in te kopen. En dat zie je ook heel erg in dit boek. In Afrika waren ze heel kritisch op met welke goederen ze de handel wilden ingaan. En vaak wordt het beeld geschetst dat dat spiegeltjes en kaaltjes zijn, goedkope dingen. Dat was niet het geval. De helft van alle handelsgoederen ging over textiel. Ze wilden textiel hebben. En de rest is buskruid, jenever, geweren. En we hebben hier verschillende stalen liggen van stoffen uit India, maar ook uit Europa. Het was eigenlijk een heel breed internationaal netwerk van alle goederen die aangeleverd werden bij de Middelburgse Commerciecompagnie. Die kocht het aan en daarmee gingen ze naar Afrika. Het duurde 5 maanden voordat de eenigheid haar lading had geruild voor tot slaafgemaakte en de oversteek naar Zuid-Amerika kon worden gemaakt. Op dat moment waren er 140 mannen, 130 vrouwen, 34 jongens en 22 meisjes aan boord. 326 mensen in totaal. Het archief van de Middelburgse Commerciecompagnie is bewaard. Vroeger omdat het een handelsarchief was. En nu vinden we het ontzettend interessant omdat dit de geschiedenis van de slavenhandel zo duidelijk maakt. We kunnen alles onderzoeken wat er hierin zit. En er zitten heel veel gegevens in van de slaafgemaakte zelf. Dat helpt ook alle nazaten van slaafgemaakte mensen om te weten wat er gebeurd is, zodat je erkennen kunt wat de slavenhandel allemaal teweeg heeft gebracht. Al dat onderzoek kan iedereen doen, want we hebben het helemaal gedigitaliseerd.